De camouflagerechtszaak is populair bij de 400 leerlingen die de opleiding veiligheid en vakmanschap volgen. Er kennen soort boeken en kleding, maar er mag net meer met reiziger worden. De maatregel die wij nemen is dat leerlingen die reizen bij ons in een schooluniform. Nou, dat is verder prima, dat heeft niks te maken met Defensie. Maar ze hebben daarbij wel legergroene tassen, rugzakken of grote tassen. En daar mogen ze niet meer mee reizen vanaf maandag aanstaande. De squallen volgen termijn het advies van het ministerie van Defensie om net in militaire kleding te reizigen. De leerlingen vinden het een viergaande maatregel. Eigenlijk zoek ik normaal je naar squallen wat te kennen met deze tas. Dat ik net zo'n tas mij hoef te nemen. Hoe werd er praat door de leerlingen? Nou, ik krijg zo hetzelfde als mij, dat gewoon een beetje eigenlijk te vier gaat. Dat we nou ik oortassen om maar. Toch neemt de Friese poort het zekere van het onzekere, ze zei te squallen. Er zal goed gecontroleerd worden of de leerlingen de maatregel wel serieus nemen. Nou, wat mij betreft is er geen sprake van angst, maar gewoon om verstandig met bepaalde zaken om te gaan. Hier op school zullen we ook gewoon de dingen blijven doen zoals we ze deden. Dus daar hebben we activiteiten met groen, daar houden we gewoon het groene pak aan. Maar in het openbaar vervoer doen wij gewoon even de groene rugtas af en pakken we even een burgerrugtas. En hoe groot is het gevaar? Dat is erg moeilijk in te schatten. De tijd zal het leren.